In les 1 heeft u kennis gemaakt met de gebruikersinterface van Microsoft Word. U weet nu hoe u een Word-document moet maken. Typ de volgende zin. Walter heeft een zeer grote kamer. Wis het woord kamer. Met behulp van de pijltjestoetsen of de muis plaatst u de cursor tussen de punt en de R van kamer. Druk op de backspace toets totdat het woord kamer is verwijderd. Typ boot in. De zin luidt nu: Walter heeft een zeer grote boot. Verwijder het woord zeer uit de zin die u net getypt heeft. Selecteer het woord zeer. U kunt de cursor voor de Z van het woord zeer plaatsen. Houd u de Shift-toets ingedrukt en druk vervolgens op de rechter pijltoets totdat het woord zeer is gemarkeerd. Druk op de Delete-toets. De zin luidt nu: Walter heeft een grote boot.